hoogtepunt van het voorbije jaar in Villa Mescolanta? Het hoogtepunt? Waarschijnlijk... amai, dat is een moeilijke vraag, want we hebben zoveel hoogtepunten gehad, hè, eigenlijk. Dus, misschien even doorverwijzen, de vraag doorverwijzen naar... Ik kan er ook niet op antwoorden. Goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Humaira Mubarak en ik was in Bahrein geboren en ik ben van Pakistan, maar ik woon hier in Turnhout al 10 jaar. Ik ben moslim en ik ben Ahmadi-moslim en de godsdienst van alle moslims is islam. Het woord islam betekent vrede. Sommige mensen denken dat islam is de godsdienst alleen voor het Oostenrijken, maar dat is niet waar. Dat is volstrekt onjuist. De islam is een godsdienst voor de gehele mensheid. Dus liefde voor iedereen en haat voor niemand. Wat je hebt of wat jij bent. Jij bent altijd iemand. Ben jij jong of ben jij oud? Jij bent altijd iemand. Ben jij man of ben jij vrouw? Jij bent altijd iemand. Wat jij eet of hoe jij je kleedt. Jij bent altijd iemand. Dus liefde voor iedereen en haat voor niemand. Dank je. Eén voor allen, allen voor één. Bij ons doet niemand zich alleen. Ik glimlach hier, ik glimlach daar. Iedereen staat klaar voor elkaar. Hand in hand, oog in oog. Samen vormen we een kleurrijk regenboog. Bij Eva vind je alleen mensen met een hart. Iedereen is bij ons verschillend en apart. Het maakt niet uit wie je bent of wat je doet, als je het maar goed doet. Dus, ik kom van Ira en vandaag is bij ons nieuwjaar en daarom wil ik ook iedereen een gelukkig nieuwjaar wensen. Legt hij nog eens een stukjes op, dan kunnen we beginnen ronddraaien. Dan moet ik snijden. Leuk,